Desiree Martis, Bombini. Welkom bij het speciaal eerbetoon aan een van de belangrijkste Nederlandstalige Caribische schrijvers, Frank Martinez Arion. Hij overleed op 28 september 2015. Volgend jaar is het dus alweer 10 jaar geleden. En over 10 dagen, 17 december, zou hij 88 jaar zijn geworden. Wat fijn dat u vanmiddag hier bent in de Vajand. Fijn dat u belangstelling heeft of fan van Frank Martinez Arion bent. Het idee voor vandaag is geboren uit een gesprek met Ingrid Glums op 14 januari 2023. Maar ik ben heel erg dankbaar, ik stel het zeer op prijs, dat de BOCAN samen met de Caribbean Boekclub, Dutch Caribbean Boekclub, dit organiseert. Omdat Frank nu al 9 jaar niet meer onder ons is, maar dat kennelijk toch de dingen die hij heeft gedaan, gezegd, geschreven, van voldoende waarde zijn, zodat hij herdacht wordt. En er zelfs eigenlijk waardering voor hem bestaat. Onze familie stelt dit alles zeer op prijs en misschien tot de volgende keer. Vanwege mijn verblijf in het buitenland kan ik helaas niet persoonlijk aanwezig zijn. Maar ik wil graag mijn diepe waardering uitspreken voor het initiatief van OCAN en de samenwerking met zoveel partners om Frank Martinez Arion dit welverdiende eerbetoon te geven. En schrijven wordt er slechts bijgeroepen als er woorden nodig zijn, oftewel als er een feestfiguur of een droefheidsfiguur nodig is. Dat waren de kribbige woorden van Frank Martinez, die werd gevraagd om op te treden tijdens de eerste kinderboekenweek op Curaçao. Vandaag ben ik ontegenzeggelijk de feestfiguur en ik ben Magda en Lionel dan ook zeer erkentelijk dat ik hier vandaag mag staan vanuit het dak. Maar daar leerde ik Frank echt kennen. Dagboeken, onuitgegeven manuscripten, brieven. Dichterbij kon ik niet komen. Omdat ik zag dat het materiaal aan het vergaan was, heb ik naast een beschrijving een eerste sortering gemaakt en hulp ingeroepen van de Mondi Maduro Bibliotheek om Franks nalatenschap als cultureel erfgoed veilig te stellen voor komende generaties. Op het eiland is men inmiddels bezig met verdere inventarisatie. U weet dat Antillianen een speciale relatie hebben met het concept tijd. Vandaar dat ik niet van het begin aanwezig was. De amor sopor je dami wanta je frio aki. Mijn vader komt uit Curaçao en mijn moeder uit Bonaire. Maar ik voelde tijdens een show die ik toen tijdens coronatijd had gezien van Vernon Chatlijn, voelde ik iets van het tamboe, de ritme, bracht iets in me, dus het bleef me altijd bij. En toen dacht ik thuis van oké, waarschijnlijk moet ik daar beginnen, als ik wil weten waar ik vandaan kom. Ik wil u allemaal bedanken voor uw aanwezigheid.